Welkom terug bij mijn FIFA 17 Super League Career Mode. We beginnen vandaag met een wedstrijd thuis tegen Dortmund. Het is een van de laatste wedstrijden toch wel in de competitie. Tenminste zijn er niet zo heel veel meer. We hebben inmiddels een achterstand van 4 punten op de koploper Barcelona. Wij staan derde. En ja, laatste twee wedstrijden dus niet gewonnen, waaronder één tegen Barcelona. En nu spelen we tegen Dortmund, de ploeg die we in Dortmund compleet vernederden. We hebben nog 9 wedstrijden dit seizoen. Toen werd het 4-0, dat was al de tweede wedstrijd van het seizoen. Toen had Coman een geweldige dag en ook Royce trouwens. En ook Emre Can, die 3 assists had in die wedstrijd. En hier zien we het team van vandaag en dat is toch wel een, ja, toch wel een B-elftal. Dat is een beetje riskant tegen toch een goede club als Dortmund. Maar feit is gewoon dat in de Premier League er vaak veel wedstrijden achter elkaar zitten. Zoals de wedstrijd tegen Porto een paar dagen geleden, die toch best wel intensief was. 3-3 uiteindelijk. Die opstelling van Dortmund, dat lijkt toch wel op het beste team met spelers als Götze, Dembele. We zien nog wel ja, ook gewoon wat grote namen op de bank zitten. En het wordt geen makkelijke wedstrijd. Het zal absoluut niet zo makkelijk worden als in Dortmund. Natuurlijk een heel ander team. Maar hopelijk, Coman is er in ieder geval wel weer bij, dus dat helpt. En daar is Origi met de eerste kans en die zit er meteen in. Nou, oké. Misschien wordt het wel zo makkelijk als in Dortmund. 8e minuut. Origi krijgt de kans. Goed hakje hier. Of nou ja, het is geen hakje. Maar hij legt hem wel lekker klaar voor Origi. En die maakt het onberispelijk af. Zo is dit een lekkere start tegen Dortmund. Zijn vierde goal van het seizoen heeft er dus net zoveel als Sturridge, die in de vorige wedstrijd nog scoorde tegen Porto. Mooi goal. Hier Florenzi. Misschien nu een aanval van Dortmund. Het is nog altijd heel vroeg in de wedstrijd. En Bele. Weg aan de rechterkant. En Rode legt klaar. En dit is 1-1. Nou, oké, dat duurde ook niet lang. Vroeg in de wedstrijd nog altijd. Goal is van Ilicic. Volgens mij raakt Götze de bal helemaal verkeerd. Op deze voorzet van Rode. Waardoor de bal voor het inschieten is voor Ilicic. En zo staat het gewoon weer. Heel snel gelijk. Kunnen we weer opnieuw beginnen. Dit is wel een paar minuten later. Brown. Hier met ruimte aan de rechterkant. Brown gaat zelf. Goeie redding van... Ja, wie is dat eigenlijk? Is dat nog altijd Weidenfeld? Of Burki? Dat weet ik niet. Hier, Coman. Goed paasje. Firmino. Heeft de rust. En een uitstekende paas in huis. Jansen, goede actie. Jansen. Oh, prachtige redding. Prachtige redding van, ik denk toch dat het Burki is. Maar ook een geweldige actie van Jansen. Uiteindelijk het schot is met rechts. En een prachtige redding. Prima gedaan door Jansen. En ook door Firmino. Tweede helft inmiddels. Origi. Coman. Henderson krijgt een... Oh, mooi paasje. En dan Walcott met ook een mooie goal. En zo regent het mooie doelpunten de laatste tijd. En dit is, ja, dit is prachtig gespeeld. Hup door de benen bij Subotic. Het hakje van Jansen. En Walcott rond het fantastisch af. Veel beter kan je deze bal niet inschieten. En zo komen we toch weer op voorsprong. En wordt het feest gevierd door mijzelf. Zijn derde goal van het seizoen.
En hier staat Walcott weer achter de bal. Oh, goede redding weer van Burki. Scoorde al eerder dit seizoen een mooie vrije trap. Dat was tegen Real Madrid. En nu de kans voor Jansen. Maar daar staat iemand voor. Goede tackle van Weigel. Oulare. Heeft, kijk eens even wat een ruimte hier is gevallen. En ze spelen het helemaal uit. Oulare uiteindelijk met de goal. Dus dan komt Dortmund toch weer laat in de wedstrijd terug. Op gelijke hoogte gaan we, daar lijkt het toch op, voor de derde keer achter elkaar gelijk spelen. Maar ja, onbegrijpelijk dat er zoveel ruimte is. We zijn niet... Ja, we moeten de drie punten gewoon binnenhalen. En dan verwacht je niet dat er zoveel ruimte is ontstaan voorin. Ja, het is natuurlijk wel uitstekend uitgespeeld door Dortmund. Maar onbegrijpelijk dat er zoveel ruimte is. Rose lijkt ook niet heel erg geïnteresseerd in Oulare. En zo wordt het toch nog 2-2. Jammer genoeg. En daar blijft het dus ook bij. Ja, toch wel twee punten weggegooid hier. Want we hadden gewoon de voorsprong. En we speelden best aardig. We hadden nog een paar grote kansen. Maar het mocht niet zo zijn. Dortmund ja, pakt toch nog die goal. En zo zijn dit wel dure punten die verloren gaan. Als we kijken naar het kampioenschap. Jansen wordt man of the match met een 9,4. Speelt een goede wedstrijd. En dan gaan we naar de tweede wedstrijd. En dat is een uitwedstrijd bij Benfica. We speelden de eerste wedstrijd van het seizoen. Dat was thuis tegen Benfica. Dat was een hele saaie wedstrijd. Totdat in de, nou wat was het, 85ste minuut of zo, Rodriguez maar eens een keer uit ging halen van 30 meter. En die ging er fantastisch in. Daardoor wonnen we. Het gat met Barcelona is nog altijd 4 punten. Maar we zijn wel gezakt naar de vierde plaats. Spurs is er nu bijgekomen. Ze, ook zij doen het goed. Klein. De Rich. Ruimte aan de linkerkant. Royce. Dit moet 1-0 zijn. En dit is 1-0. Goed begin. De Royce. Heeft hier de rust, de ruimte en de klasse om dit netjes af te maken. Geen kans voor de keeper hier. Goed begin dus tegen Benfica. Twintigste minuut. Nog redelijk vroeg in de wedstrijd dus. Hier een vrije trap van Royce. Nog altijd niet gescoord. Uit een vrije trap. En ja, dit is ook niet echt de beste. Hè? Werd van richting veranderd in de muur. Corner van Griezmann. En dan is het 2-0. En het is weer Royce. Nou, met een kopbal. Uit de corner. 37e minuut. En zo gaat dit de goede kant op. 2-0 voor Liverpool. Twee keer Royce. Ja, keeper komt wild uit. En ja, wel opvallend dat het Royce is die deze bal gewoon binnenkopt. Dan zou je toch eerder denken aan iemand als Laporte of Sturridge. Zo is hij lekker bezig, Royce. En dan, oh, wat doet Karius? Hij houdt hem wel tegen. Wat een redding dan. Maar wat een fout ook van Karius. Die hem recht in de voeten speelt van de speler van Benfica. Maar er komt wel een uitbraak nu van weer Royce. Royce speelt geweldig. Goed balbezit ook. Krijgt de bal niet waar hij hem wil hebben. En Benfica tast door. Goede actie daar. Jiménez. Karius staat voor zijn lijn. Oh, en weer een goede redding. Hoe houdt hij dit tegen? Nou is dit toch gewoon niet goed ingeschoten. Want waar Karius staat. Oh jongen, joh. Wat een misser van Benfica. Ja, natuurlijk is het een geweldige redding van Karius. Maar dat schot had toch niet daarheen gemoeten. Dus dan komen we heel goed weg. Maar het is nog niet helemaal voorbij. Overtreding. Ja, oké. Okay. Vrij trap van Karius. Vrij. Oh, de Vrij gaat nu in de fout. De Vrij. En dan
zit hij er wel lekker in. Net wordt zo ongeveer de meest niet te missen kans ooit gemist. En deze enorme knal zit er wel gewoon in. De vrij gaat in de fout. Kan dat niet herstellen. En wat een knal van Mitroglou. Vol in de kruising. Ja. Karius volledig kansloos op deze bal. Want die zit er zo fantastisch goed in. Een van de mooiste goals die de computer heeft gescoord in deze career mode. Daar zullen weinig aan twijfelen, denk ik. En zo komt Benfica toch. Nou ja, krijgt het toch een beetje wat het verdient. Weer een fout dus achterin. Was het bij ons. En hier komt Font er doorheen. En Font haalt uit. En het is 2-2. En zo is onze 2-0 voorsprong ineens als sneeuw voor de zon verdwenen. En zo lijkt Benfica door te gaan met wat waar ze aan het einde van de eerste helft mee begonnen waren. Flink druk zetten, want natuurlijk maakt Karius die fout, de vrij maakt de fout. Maar ja, het is wel steeds een speler van Benfica die er als de kippen bij is om de bal alsnog binnen te schieten. En zo 2-2, ja, we speelden natuurlijk al 3-3 in de vorige aflevering uit bij Porto. Nu staat het 2-2. En er is nog wel even te spelen. Goeie tackle hier van Luisao. Pizzi. Countermogelijkheid nu voor Liverpool. Nee, niet voor Liverpool. Voor Benfica even een beuk uitgedeeld door Laporte. Oh nee, dit is Laporte. En dan is het 3-2 voor Benfica. Dus dan komt Benfica terug van een 2-0 achterstand. En staan ze nu 3-2 voor. Het is volgens mij Rui Fons weer. Zijn tweede goal. Karius. Dit is niet zo goed gekiept. Door zijn armen. En ja, zo moeten we nog wat gaan doen om terug te komen in deze wedstrijd. Maar we hebben in de tweede helft eigenlijk nog niks gecreëerd. En dat gebeurt nog niet. Benfica wint deze wedstrijd gewoon met 3-2. Ja, en zo hebben we de laatste vier wedstrijden niet gewonnen. Die reeksen ontstaan supersnel. In de vorige aflevering zei ik nog dat we vijf wedstrijden achter elkaar zouden kunnen winnen als we van Barcelona wonnen. Op dat moment dat ik dat zei, stonden we voor tegen Barcelona. Maar ja, we pakken nu dus een nederlaag. Griezmann wordt wel man of the match met een 9,3. Ja, Royce had een 9,2. Dat leek me toch eerder de man. Nou ja, niet de man of the match. Uiteindelijk is die Rui Fons natuurlijk de man of the match met 2 doelpunten. Maar ja, wat een aparte wedstrijd. Een wedstrijd met 2 gezichten, kan je wel zeggen. Het ene gezicht was Royce, het andere was Rui Fons in de tweede helft. Maar we gaan naar de laatste wedstrijd. En dat is weer tegen een enorme tegenstander. Ditmaal Real Madrid. Ploeg waar we eerder dit seizoen gelijk tegen speelden. We zijn inmiddels gezakt aan de 6e plek. Dat is toch wel pijnlijk. Het gat met Barcelona is gegroeid naar 7 punten. Maar we moeten nu nog serieus onze best gaan doen aan het einde van het seizoen voor een Champions League plaats. Want daar ziet het op dit moment niet naar uit. Zeker niet als we deze wedstrijd tegen een directe concurrent gaan verliezen. Bayern zit ook nog op de loer. Hij heeft evenveel punten als ons. Dus dan kunnen we nog 7e worden. Dan is er wel een gaatje met Leverkusen dus. Dus dat zie ik niet zo heel snel gebeuren. This is the Real Madrid lineup. Hier het team van Real Madrid. Met Boateng in de verdediging. Dat is toch wel een aardige verbetering. Wijnaldum op de bank. Hij gekocht van Liverpool. Doet het best goed. Is volgens mij een van de topscorers zelfs. In de competitie. Hier Coutinho. Sturridge komt goed naar binnen. Heeft de bal nog altijd. Legt terug. En dan is het 1-0. Prima goal.
En zo beginnen we wel weer goed tegen de Spaanse opponent. En we wonnen, of scoorden natuurlijk ook een vroeg goal tegen Barcelona. Maar uiteindelijk werd dat 1-1. En nu vroeg een goal van Coutinho tegen Real Madrid. We zien dan nog een enorme val van Sturridge daar. Maar het maakt niet uit, want er is gescoord. Zijn derde goal pas. Scoort niet heel veel, ondanks dat hij toch de man is achter de spitsen. Alhoewel, als je het zo bekijkt, Sturridge heeft ook pas 4 doelpunten gemaakt. Het is Griezmann die echt met de goals komt. Ook Royce heeft er wel een paar in liggen. 7 inmiddels. Royce, goed paasje. Kunnen we meteen doorstoten naar 2-0. Sturridge, Can. Royce, dit moet 2-0 zijn. Royce, voor zijn 8e, nee, op de lat. En dan weggehaald door Ronaldo. En zo gebeurt er niet veel in de eerste helft. Maar wat er gebeurt, is goed van onze kant. Maar jammer dat Royce daar niet de 2-0 kon maken. Dan zat de wedstrijd al enigszins in het slot. Alhoewel, de vorige wedstrijd, daar stonden we ook 2-0 voor. En die verloren we dus met 3-2. Dus ja, dat wil niet alles zeggen. Het schot van Coman wordt hier makkelijk gekeerd door Navas. Maar het is wel een corner. Coman, Sturridge! En dit is een prima redding van Navas. Dan blijft het bij 1-0. Niet 2-0. Moet niet stiekem die goal van Royce, of die bal van Royce wel meetellen. Kroos, Peel, Aguero. Nu komen de grote mannen van Real Madrid toch wel. Goede uitbraak. Goede paas ook van James op Ronaldo. Ronaldo. Oh, Royce gaat de verkeerde kant op. En dan komt die bal. Ja hoor, valt hij precies voor James Rodriguez. En is het dus 1-1. En zo lijkt het steeds meer op die wedstrijd tegen Barcelona. Toen werd ook de 1-1 ongeveer rond dit tijdstip gescoord. Ook toen kregen we de bal niet goed weg. En ja, natuurlijk Karius is vrij kansloos vanaf daar. Doet wat hij kan doen. Maar absoluut niet goed verdedigd van onze kant. Maar het gaat verder. Oh, slechte paas weer van Royce. Royce zit nu even totaal niet in de wedstrijd. Kroos ziet Ronaldo. En Ronaldo heeft snelheid. Is Karius voorbij. En dan is het 2-1. Het is weer James die zijn tweede maakt van vandaag. En dit gebeurt ook allemaal in een heel kort tijdsbestek. En dit begint toch best wel pijnlijk te worden. Gaan we onze tweede nederlaag op rij leiden. Ik wilde eerst vieren zeggen, maar dat is niet het goede woord. James is dodelijk vandaag. En daar wordt James weer weggestuurd. Aguero. Aguero voor de derde. Voor Real. Nee, slecht afgemaakt. Hier zit Karius wel bij. Zo blijft er nog een sprankje hoop gelden. Maar weer zijn we in de tweede helft eigenlijk gewoon, komen we er weinig aan te pas. Net zoals tegen Benfica. Eigenlijk ook tegen Dortmund. James, we worden nu helemaal weggespeeld door Real Madrid. Bale, goede bal. Ronaldo, Ronaldo. En het vingertje, nou ja, vingertje, het handje van Cario zit eraan. En zo wordt een derde goal nog altijd vermeden. Maar uiteindelijk lijkt Real hier toch wel verdiend een overwinning te gaan pakken. Want in de tweede helft kunnen we eigenlijk gewoon helemaal niks inbrengen tegen de Madrilenen. Boateng. Bale. Bale houdt in. En het is weer Karius. Die wel goed keept in de slotfase van de wedstrijd. Dit is een prima redding.
Maar het doet er allemaal niet zo heel erg mee toe. Leiden onze tweede nederlaag op rij. En zien toch die top 4. Eigenlijk zelfs het kampioenschap waar we in de vorige aflevering nog vol voor aan het strijden waren. Die zien we nu steeds verder weg zakken. Zo hebben we gewoon weer een mindere fase in het seizoen. Het hobbelt op en neer. Man of the match wordt natuurlijk Gámez. Tenminste, dat neem ik aan. Ja, Gámez, man of the match. En ja, dat was deze aflevering. Niet zo'n goede aflevering, om eerlijk te zijn. Twee nederlagen en een gelijkspel tegen Dortmund. Een wedstrijd die we eigenlijk hadden moeten winnen. Maar toen een late goal van Dortmund. Dus ja, weinig positiefs mee te pikken. Ik kan wel opnoemen wat de tegenstanders zijn voor de volgende wedstrijd. Dat zijn namelijk... Namelijk... Dat is namelijk... Even kijken. Zoeken. Chelsea, Bayern en Arsenal. Dat is ook niet de minste. En de drie daarna, Manchester City, Juventus en Manchester United. En dat zijn de laatste 6 wedstrijden van het seizoen. Dus dat zijn absoluut geen makkelijke wedstrijden. En ja, we moeten toch nog gewoon wat wedstrijden winnen. Willen we op een waardige manier dit seizoen afsluiten. Het kampioenschap zit er heel waarschijnlijk niet meer in. Maar ja, laten we in ieder geval zo hoog mogelijk eindigen als mogelijk. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.